Nou ja, goed, we hebben juist de persconferentie van Rutte gehad. En we hebben dat wij half mei weer losmaaien, dus dat is komende maandje. Ja, goed, telefoon staat redelijk gloeiend. We hebben een bellijst voor de mensen die natuurlijk al in de agenda staan en die gaan eerst voor. Dus we hebben besloten om de telefoon toch eerst maar even deel te lezen en om die lijst clear te maken. En dus meestal een keer van een maandje dan weer bellen en dan zult het wel goed warm rennen. Maar we staan eigenlijk al voor de eerste komende 3 weken vol en ik mag nog erop plannen. Dus maar we zien. We moeten natuurlijk die overmeter weer afstand houden. Maar ja, goed, ze zijn, we hoeven geen mondkapjes en zelf persoonlijk vinden we dat wel prettig. Dus wij hebben ze wel. Helaas net voor de klant, maar wel voor uzelf. En ja, wij hebben de hygiëne hebben weer. Mensen kunnen hun handen reinigen, goed handen wassen. Ja, en meer kun je eigenlijk net doen. We kunnen je net schermen tussen zetten, maar daar is de salon gewoon te liet voor. Dus ja, we gaan apart werken. We kunnen net samen op een werkvloer staan, dus we houden er wel degelijk rekening mee. Kappers kunnen dus weer aan de slag. Maar dat betekent net dat ze de laatste tijd niet dienen hebben. Ik ga heel veel op social media dingen. Ik ga wat filmpjes maken en ik ga wat vraagstellingen dingen wat mensen nodig hebben. En daar is heel veel reactie op kwam. Heel veel heb ik persoonlijk bericht, maar ook wel via de story zelf. Dat had een hoop productverkoop had dat opleveren. En ja, toch ga ik dat merk nou goed kennenleren. En ja, dat is wel heel erg leuk. Dus die productverkoop is gewoon heel goed best. En ja, daar ga ik van draait, de oranje tijd. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Ja, en ik hoop dat dat trots zet. Ik ben normaal sprutsen altijd aan het werk en kleuren en knippen. En ja, die verkoop, dat leidt er altijd maar een beetje bij. En nou komt tot inzicht van, goh, ja, wat hebben we eigenlijk mooie producten om daar wat meer mee te doen. En daar heb ik nog tijd voor, dus dat ga ik nou doen. En ik kom er nou achter dat volle beter kan. Sjoukje zo mij een team ook het hier stylen van Songfestivaldeelnemers. Maar dat is nou nog wel onzeker. Nou goed, Nederland wil natuurlijk heel graag dat het Eurovisie naar het volgende jaar gaat en dat het in Rotterdam blijft. En ik hoop dan dat wij gewoon weer meemaaien. En als het merk waar we bij zitten, als die gewoon weer sponsor is, ja, dan ga ik daar natuurlijk wel een beetje vanuit. Dus dan maar volgend jaar.